We waren bezig met het terrein te omheinen. En toen zijn wij door de gemeente Baren gevraagd om te stoppen met de bouwwerkzaamheden. Mijn naam is Per Inzinger en ik ben een van de eigenaren van dit familielandgoed wat hier midden in Nederland ligt. Dat is 350 hectare groot. En ik hou me eigenlijk dagelijks bezig met beheer van dit landgoed. Het is iedere dag weer een verrassing wat er op ons bordje ligt en wat voor nieuwe dingen er op ons afkomen. Er is een klacht binnengekomen, een anonieme klacht, want klachten die kunnen anoniem gedaan worden. Dus wij weten niet wie die klacht gedaan hebben. En de klager heeft ook niet verteld waarom hij er tegen is dat wij opkomen voor de natuur en voor de recreanten. En de gemeente Baren heeft ons ook nog niet, en dat is al 5 maanden, kunnen uitleggen waarom dit hek niet gebouwd mag worden. We hebben hier op het landgoed zoveel recreanten in de vorm van wandelaars, in de vorm van ruiters, fietsers, mountainbikers, moeders met kindjes. Maar we hebben ook mensen met honden en we hebben ook professionele hondenuitlaatservices. En als al die wandelaars en al die gebruikers en recreanten in het bos elkaar kruisen op de punten waar al die wandelplekken bij elkaar komen, dan krijg je daar conflicten. En dus hebben wij gezegd, de beste manier om de recreant te beschermen voor de veiligheid en de beste manier om de natuur te beschermen is door een faciliteit te bieden aan die hussen achter een hek. Het Goois Natuurreservaat heeft gezegd, omdat zij de natuur willen beschermen, dat zij niet langer hussen op hun terrein willen hebben. En dat is ook gezegd door andere TBO's, terreinbeherende organisaties zoals Staatsbosbeheer en Natuurmonumenten. En daarmee resulteer je een waterbedeffect. Dat wil dus zeggen, als je ze op de ene plek wegduwt, dan komen ze op de andere plek naar boven. Dus als je de hussen wegduwt in het Goois Natuurreservaat, dan komen er niet minder hussen in Nederland. Ze gaan alleen op een andere plek lopen. En die andere plek, dat is onder andere Pijnenburg. Het landgoed heeft het moeilijk om in stand te blijven voor de toekomst. Natuur is kostbaar, maar wij leveren wel, net als Staatsbosbeheer, Natuurmonumenten en het Goois Natuurreservaat, een fantastische dienst en precies dezelfde dienst aan de maatschappij. Alleen het Goois Natuurreservaat krijgt bovenop hun subsidies 3,2 miljoen van de omliggende gemeentes. En daar is wel een hele grote discrepantie, terwijl we precies hetzelfde product leveren, dat wij van de gemeentes om ons heen niks krijgen. Ik kan zelf geen enkel nadeel bedenken wat er is om een aantal hussen achter een hek te stoppen, zodat ze daar vrij met hun honden kunnen lopen. Dat is goed voor de natuur, het is goed voor de recreanten. En het is ook prettig voor die hussen dat ze hun bedrijf, het zijn kleine ondernemers, kunnen blijven uitvoeren. Landgoed Pijnenburg is een heel groot terrein, een natuur- en bosterrein van 350 hectare. En wij als de eigenaren zijn ons er heel goed van bewust dat we daarmee in een bevoorrechte positie zitten. Maar wij beseffen ons ook heel erg goed dat er heel veel mensen zijn die geen tuin hebben of die niet een plekje hebben waar ze de natuur in kunnen. En dat is de reden dat wij dit bos- en natuurgebied hebben opengesteld voor het publiek om daar te kunnen wandelen. En iedereen, die mag hier gratis gebruik van maken. Morgenochtend, na de uitzending van dit programma, komt iedereen tot inkeer en begrijpen ze dat dit een win-win situatie is voor iedereen.